Vloggers zijn geweldige mensen. Ze hebben fans. Ze verdienen miljoenen. Het zijn de supersterren van vandaag. Daarom wil iedereen wel vlogger worden. Heel Nederland leidt aan Vlogmania. Vloggers Ans en Johan hebben nog maar weinig volgers. Maar ze hebben wel één fan. Wat is dat nou? Wie belt er nou aan midden in een vlog? Ik ga even lekker kijken. Joehoe. Wat is dat? Oh nee, Ans. Dat is Brechtje weer van nummer 7. Oh, die stalkt ons gewoon, Johan. Mag ik een foto met jullie? Oh, ik heb haar gisteren al 2 handtekeningen gegeven. Nou wil ze weer een foto. Wij doen net of we niet thuis zijn. Oh, Ans, ze komt eraan. Verstop je. Johan. Joehoe. Ans en Johan. Joehoe. Zijn jullie daar? Ja, daar zijn we weer. Ans en Johan, jullie favoriete vlogduo. En wij hebben vandaag weer een knotsgekke challenge voor jullie voorbereid natuurlijk. En dat is vies eten of lekker eten. Ja, maar eerst willen wij iemand de groeten doen. En dat is Annelies. Annelies, jij bent vorige week abonnee geworden. Dus Annelies, van harte welkom. En wij hebben een like goal van 14 likes. Dus krijgen wij 14 likes van jullie, dan zet Johan de volgende keer een gek hoedje op. Nou, dat wil ik zien. Nou, zou je net zien dat ik volgende week de hele vlog met een gek hoedje op zit. Geweldig, Johan. Ik ga niet wachten. Nou goed, wat gaan we doen? We hebben 5 rondes, maar eerst gaan we even een loodje trekken met wat we eigenlijk moeten gaan eten. Nou, dan begin ik maar. Even kijken. Dat is goed, Ans. Even zien. Ja, even graaien. Oh, dat is boffen. Slagroomsoes. Nou ik. Ik heb een blikje kattenvoer. Gadverdamme, een blikje kattenvoer. Dat is echt heel goor. Wie heeft dat bedacht? Ik natuurlijk. Ans, je kan iemand toch geen blikje kattenvoer laten eten? Waar zit er allemaal in, joh? Hier, rund, lever en allemaal E-nummers. Ja, als een kat dat kan eten, dan kan een mens dat ook gewoon eten, Johan. Daar gaat er echt niet dood van. Nou, ik ga deze slagroomsoes met heel veel smaak opeten. Lekker. Nou, maar jij. Nee, dit vind ik gewoon flauw, Johan, dat ik nou al uit ga spugen. Ans, ik kan het toch niet doorslikken? Je slikt het maar door voor onze volgers. Er zijn er maar 24. Als jij dit soort challenges niet serieus neemt, Johan, wat moeten die abonnees dan denken? Die denken, oh, Johan slikt het toch niet door. Hier, hup, deabonneren, uit met die knop. Toch niet het hele blikje? Het hele blikje, Johan. Je bent een serieuze challenger of je bent het niet. Oh, god. Ja, doe maar. En de weg hebben we nu ook. Goed zo, Johan. Nou, het heeft even geduurd, maar het blikje is helemaal leeg. Goed gedaan, Johan. Nou, ronde 2. Ik hoop dat dat iets sneller gaat dan ronde 1. Ik hoop het ook. Ik heb hier een flesje Tabasco. Ja. Maar Ans, daar is toch de hele scherpe spul? Ja, jij wel een hoop pech vandaag, hè? Nou, dan ga ik een loodje trekken. Hé, dat is mooi, een raketje. Heerlijk. Ans, dat is gewoon niet eerlijk. Hoezo is dat niet eerlijk? Ik had toch ook een flesje Tabasco kunnen trekken en jij een raketje? Ja, maar nou moet ik 2 keer achter elkaar hele gore dingen eten. Ja, maar dat is het leuke aan loodjes trekken, hè? Nou, pak het flesje Tabasco en drink hem op. Ans, 1 slokje toch maar? Nee, het hele flesje. Oh, auw. Goed zo. Ans, ik ga niet goed. Ans, ik ga niet goed. Ans, ik ga niet goed. Vond je dit een leuke video? Geef ons dan lekker een paar duimpjes en onthoud die 14 likes goal. Als we 14 likes krijgen, zet Johan voor de keer een gek hoedje op. Bedankt, hè. Dag. Zeg eens dag, Johan, aan de mensen. Operazanger Tony heeft zijn roeping gevonden in het maken van kinderliedjes op YouTube. Lucas, zullen we zo eens gaan eten? Lucas, ik heb zo'n honger. Ja, ik heb ook honger. En ik heb ook honger. Tony, wat doe je? Lucas, laat me nou toch even. Ik ben me aan het voorbereiden op de Finger Family.
En dit is jouw voorbereiding? Ja, ik neem mijn werk heel serieus. Ik leef me in de familie Vinger. Hoe voelen ze? Hoe denken ze? Wat zijn hun dromen? Hebben ze honger? Ja, ik heb heel erg honger, ja. En ik heb ook honger. Maar ik heb ook honger, hoor. Oké, nou, dan gaan we lunchen. Maar wil je dan alsjeblieft heel even normaal praten? Maar dit is mijn normale stem. En dit is mijn normale stem. En dit is ook gewoon mijn normale stem, hoor, Lucas. Toch. Lucas, heb je een broodje voor me? Een lekker broodje kaas met worst. Leverworst, ja, heerlijk. Gek op. Daddy Vinger, Daddy Vinger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? How do you do? Mommy Vinger, where are you? Here I am, how do you do? How do you do? Brother Vinger, where are you? Here I am, how do you do? How do you do? Sister Vinger, where are you? Here I am, how do you do? How do you do? Baby Vinger, where are you? Here I am, how do you do? And this was the Vinger family song. Jason is de jongste vlogger van Nederland. Zijn moeder is zijn manager. Jason, we gaan zo naar de tandarts, weet je nog? Ja, weet ik. Ik ga daar ook een vlog maken. Nee, we gaan daar voor een behandeling, niet om te vloggen. Maar ik ga daar een vlog maken. Jason, ik denk niet dat de tandarts dat goed vindt. Ik ga daar een vlog maken. Oké, je mag gewoon vloggen bij de tandarts. Hallo volgers, dit is Jason. Ik ben 2 jaar oud en ik ben de jongste vlogger van heel Nederland. En vandaag gaan we iets heel spannends doen. Ja toch, mama? Jazeker. Vandaag gaan we naar de tandarts. Hij gaat in mama's mond kijken en hij gaat al mijn tanden tellen. Dat is best wel eng. Maar hij zei, als ik dan gewoon heel stil blijf zitten, krijg ik dan meteen een cadeautje. Woehoe! Hallo, jij bent Jason en jij maakt vlogs. Ja, als dat mag. Goed, nou, vooruit dan maar. Jij en je moeder mogen meekomen. Oké. Zullen we met jou beginnen, Jason? Oké. Dan mag je bij mij komen liggen. Doet het geen pijn? Nee, ik ga alleen je tanden tellen. Maar misschien is het wel goed om even je mooie vlogcamera aan je moeder te geven. Mama, wil je even filmen? Maar wel recht houden, hè? 18, 19, 20. Nou, keurig hoor. Je bent klaar. Zo, mag ik nu mijn cadeautje? Jij kan echt niet wachten, hè? Nou, kom maar. Kies maar iets leuks uit. Vliegtuigjes? Stuiterballen, wat is dit voor onzin? Wat saai. Ik ben al 2, hè? Heb je geen afstandsbestuurbare auto? Nou, Jason, doe niet zo ondankbaar. Neem gewoon een cadeautje. Mama, ik wil een afstandsbestuurbare auto. Dan krijg je geen cadeautje. Oké, ik neem wel een stuiterbal. Nou, dan ga ik nu even bij je moeder in de mond kijken. Ga jij dan even rustig daar zitten? Oké. Eens kijken. Het is echt hier super saai. Ik ga stiekem weg. Ze kijken toch niet. Hier is niemand. Laten we kijken of hier wat leuks te beleven is. Zo, deze stoel kan alles, man. Kijk eens, ik kan mezelf gewoon stofzuigen. Drink maar, olifantje. Drink maar. Hallo, mag ik een pizza appelmoes bestellen, alsjeblieft? Ik heb het koud. Ik ben aan het klappertanden. Hallo, Argo. Oh, hier liggen alle cadeautjes. Beter. Zeg, allemaal voor mij. Allemaal. Jason, hier ben je. Ik was je kwijt, hè? Wat ben je hier aan het doen? Niks. Hé, dat mag niet. Leg die cadeautjes eens even terug. Nee, ik heb ze allemaal zelf eerder gevonden. Jason, luisteren naar de tandarts. Nou, kom. Ik zuig jullie allemaal lekker op. Jason! Jason! Vertel, joh, blijf van die spullen af. Nee, Jason! Nee, alles gaat Jason, weg. Ja, nee. Jason! We gaan nu naar huis. Ik moest al mijn cadeautjes inleveren. Ik heb wel lekker 3 stuiterballetjes gepikt. Iedereen duimpje omhoog. Laters! Het is avond.
Alle vloggers zijn druk aan het editen om morgenochtend vroeg weer een nieuwe vlog online te kunnen zetten. Voor iedereen die leidt aan vlogmania, goede nacht en vlog zacht.